Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? Dan nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die koeten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Goedemorgen fans in Limburg, hier is Jeppe en Paulien en we hebben twee pieperige meiden op bezoek. Stel eens even zelf voor, dames. Wim, zit jij? Ik ben Shari. Ik ben Vonne. En voor welke school zit jij? Ik ben van de Sint-Anna school uit Blitterswijk. Gemeente Venray. Ja, en dat is in Noord-Limburg. Maar zoals je weet zijn overal op dit moment de open dagen van de voortgezette opleidingen. Ja, en daar gaan we het straks even over hebben. Ja, dat klopt. Hey, dat ga je ook in de musical? Ja, niet in de aap gelogeerd. Wauw, dat is een leuke naam. Ja, in de aap gelogeerd zit je allemaal als je niet gaat kijken naar mijn volgende avontuur. Zo, oh. Ik vind biesten super gaaf. Ik ga helpen in de dierentuin en als ik klaar ben, dan krijg ik een sproetenpannenkoek van de kok. En de wet voor een sproetenpannenkoek, daar doe ik alles. Wij jeppetakeiers kunnen kallen met biesten en ik ben vriendje met Gaia. En dat is een kleine leven meisjesgorilla. Hallo Gaia, ik heb bananen voor dich. Wat zei ze? Lekker? Oh, du lust er wel tegen. Jazeker. Ik ben nog weer een sproetenpannenkoek aan het verdienen. Du kent geen pannenkoeken bakken. Gorilla's kennen dat niet, wat teuntje meidje. Oh, pot voor 3 dubbeltjes. Gaia, Gaia, we bussen. Gaia, Gaia, we bussen. Pot voor 3 dubbeltjes. Hallo Aap Stokstaart, heb je Gaia soms gezien? Nee, Jeppe, maar ik zal dich wel helpen zoeken hier. Hey Quibus, heb je Gaia voorbij zien komen? Pardon? Gaia? Ik ben Quibus en ik ben een rode ibis. En ik vind dich maar een vrek ventje. Ik kan dich wel leren wie het beste met een snavel in de modder kunt zoeken naar kreefjes en naar andere klein biertjes. Ach, we wisten toch een vreemde vogel, Quibus. Maar we gaan snel verder met zoeken. Hé, daar is Nikita Cheetah. Hallo Nikita, we zijn op zoek naar Gaia. Heeft u hier soms ergens gezien? Bah, nee. Ik heb helemaal niks met gorilla's. Als een mooie cheetah is ze slank en sportief en heeft ze veel energie. Als wij cheetahs op jacht gaan, kunnen we wel 115 km per uur rennen. Dat is net zo hard als een auto op de snelweg. Maar ik wil net zo hard kunnen rennen als een trein. En daarom train ik elke dag en weer ik steeds sneller. Ja, en een trein, wat deuntje, man. Kijk maar op dat ze nergens tegenop rent. Hallo schoonheid. Wij zoeken Gaia de gorilla. Nou, ik heb geen flauw idee waar Gaia kan zijn.
Hey, meneertje Olaf Giraf. Kijk eens even met die langnek of zich Gaia ergens kunt zien. Natuurlijk, Jeppe. Want zoals je weet ben ik het hoogste landdier ter wereld. Een volwassen mannetje giraf kan wel 6 meter hoog worden. Ik moet nog wel een beetje wennen aan mijn lange nek. Maar ik heb Gaia gezien in de buurt van het restaurant. Oh, wat is dit hier? Wat een puinzooi. Ik denk dat Gaia hier pannenkoek heeft gebakken. Kom op, Aard. Wij volgen de voetsporen, dan vinden we dat wel, hè. Hé, Gaia, wat heb je gedaan? Du hebt een puinhoop in de keuken gemaakt. Wat bleef? Oh, du wilt voor mij pannenkoek bakken. Wat leeft van dich? Hey, Aard, breng stik even Gaia snel terug naar het gorilla verblijf. Dan ruim ik hier een beetje op voordat de directeur en de kok komt. Het trottoir, het toilet, de portefeuille. Oh, wat is hier gebeurd? Het is hier een enorme rotzooi in mijn keuken. Oh, Jippe, wat heb je gedaan? Geen wat in een pannenkoek? Dan kan je die pannenkoeken krijgen. Alsjeblieft. Ja, maar ik heb helemaal niks gedaan, man. Wat teuntje. Ik kreeg altijd vooral de schuld van. Hè? Dames, jij ziet schoolverlaters. Vertel eens, heb je enig idee wat je daarna wilt doen? Nou, we zijn op onderzoek uitgegaan en zorg en welzijn vond ik toch wel het leukst en dan iets met kappers of zo. Oké. Hey, en naar welke school dan? Op het Enron College in Horst. Wauw, en wie vond je dat om door op onderzoek te gaan? Het was heel erg leuk en we hebben ook allemaal kinderen geïnterviewd die daar aan het werk waren. Nou, super tof, hé? Ja, ga het zelf maar eens even kijken. Dat was een ontzettende leuke school. Hallo, ik ben Vonne. Hoi, ik ben Pleun. Hallo, ik ben Shari. Hoi, ik ben Rowan. En wij zijn schoolverlaters. Wij komen van basisschool Sint-Anna uit Bletterswijk. Wij gaan vandaag een kijkje nemen op het Enron College in Horst. Wat er allemaal te doen is en welke opleidingen. Ga je mee? Jongens en meiden, welkom op het Enron College. Jullie zijn schoolverlaters en jullie komen hier kijken wat we hier allemaal hebben. Weet je toevallig wat je later wil worden? Nee, nog niet zo erg. Nee, weet ik niet. Nee, ook niet. Mij lijkt banketbakken wel leuk. Bakken, dat is hartstikke leuk. Nou, we hebben hier van alles op school en dan gaan we eens kijken of er misschien ook iets voor jullie bij zit. Kom, we gaan eens even kijken naar zorg en welzijn. Ja. Hoi, zij kunnen jullie alles vertellen. Hoe kan ik uw vriend zijn? Kunnen jullie iets vertellen over deze opleiding? Ja, dat kan. Verzorging, dat houdt eigenlijk in dat je je goed voelt bij dingen. En ook gewoon in je lichaam of alles goed zit. En daar zijn deze opleidingen voor. Hier zie je bijvoorbeeld dat mensen de nagels lakken, maskertjes doen. Maar ja, natuurlijk wordt schoonmaken er ook weer bij. Er zijn hele verschillende kanten van verzorging. Daar heb je allemaal verschillende opleidingen voor. En ja, het is maar juist de vraag welke opleiding bij jou past. Ja, we gaan nu naar de eerste werkplek. Deze werken heet werk in een kapsalon en zij kan meer over vertellen wat ze nou aan het doen is. Hallo. Hallo, ik ben hier de haar aan het wassen van een leerling. Dit doen we vaker hier tijdens de lessen. En je leert ook bijvoorbeeld de haren vastmaken en dat allemaal. Hey, wat vind je hier nou eigenlijk zo leuk aan? Ja, dat je toch met mensen aan het werk bent.
ben hier bezig met een handmassage en dit is goed voor de doorbloeding. En is het fijn? Ja, heel erg. Hallo. Hoi. Wat is dit voor een opleiding? Dit is de opleiding schoonheidsspecialist. Ik ben nu bezig met het reinigen van de huid. Dit doe ik met reinigingsmelk en met reinigingslotion. Dus daar zijn we nu mee bezig. En wat vind je er zo leuk aan? Ja, ik vind het heel leuk om haar een goed gevoel te geven. En ja, dat vind ik gewoon heel leuk. En is het lekker om tijdens school verwend te worden? Ja, zeker is dat leuk. Is het niet allemaal voor meisjes? Nee, er is ook veel meer voor jongens. Hier zijn we bijvoorbeeld bij ziekenverzorging. Dat is meer over het innerlijk. En hier trekken ze bijvoorbeeld een jasje aan. Kom maar kijken. En wat doe jij precies? Ik ga bij mevrouw een jasje aandoen omdat haar linkerarm verlamd is. Pak eerst haar verlamde arm. Doe je dan, ja, steek door de mouw. En ja. En zou je later ook in een ziekenhuis willen werken? Ja, het lijkt me wel leuk om in een ziekenhuis te werken. Gewoon omdat je dan mensen echt kan helpen met problemen die ze hebben. Ja, kun je veel voor mensen betekenen. Oh, dat is leuk. Wat zijn jullie hier aan het doen? We zijn allemaal momenteel een klein babytje aan het wassen. Oké, en wat heeft dit te maken met jullie studie? Nou, sommige mensen die willen iets met kinderen gaan doen. En ja, dit hoort er wel bij. Wat is dit nou? Moet je ook schoonmaken? Ja, dit is de werkplek werken bij gezinnen. Het schoonmaken hoort bij de facilitaire dienstverlening. Ze is nou een stofvis en zij kan er meer over vertellen van wat ze nou precies aan het doen is. Vind je dit nou echt het leukste onderdeel van je opleiding? Nee, dat is het niet, maar het hoort er wel bij. Je moet het wel kunnen. En wat kan je nog meer doen? Je kunt ook een henna-tattoo maken. Dat is een versiering op het lichaam. Dit is nog moppen, dat is nog een gedeelte van schoonmaken. Hier zetten ze bij bejaardenverzorging nog iemand in een rolstoel. En natuurlijk heb je ook nog een stukje horeca bij verzorging. Daar komen we nu bij aan, dat is tosti's maken. Nou, het ziet er in ieder geval lekker uit. Eten jullie het soms zelf ook op? Nee, we geven het aan de patiënten, want die kunnen het niet meer zelf maken. Leren jullie ook nog meer koken dan alleen hier in de keuken? Ja, we hebben 3 keer in de week een koopopdracht en we hebben nog een horecaafdeling. We zijn er nou in de keuken. Wat zijn jullie klaar aan het maken? Groentesoep. Hebben jullie ook nog meer kookactiviteiten? Ja, verschillende kookactiviteiten waarbij ook echte gasten komen. Oké, en mogen wij ook een keer komen proeven? Ja, natuurlijk. Oké, dank jullie wel. Vanuit de keuken komen onze zelfgemaakte gerechten, serveren we die naar ons eigen restaurant. En hier zijn we nog bezig met het indekken van de tafel. Oké, het ziet er heel gezellig uit. Ja, dat is het ook. Oké, heel erg bedankt. Heel graag gedaan. Ik hoop dat jullie een goed beeld hebben van Zorgenwels en dat Zorgenwels een veelzijdige opleiding is. Ja, zeker. Ik zou dat ook wel graag willen doen. Ja, en de volgende week kijken we naar deel 2 en dan ga je het over bouwen, wonen en interieur en meta-elektro. Zeg, van één dingetje moest me wel beloven als het inderdaad echt banketbakker of zo gaat wil zweuren, dat ze een grote taart voor ons gaat bakken, of niet? Ja, dat zal ik doen. Ja, misschien kan het Denderhond College er misschien nu wel voor zorgen. Ja, dat is een goed idee. Misschien kunnen de studenten nu er alleen bakken. Ja, en dicht aan, weet ze nu zeker wat ze wil zweuren? Ja, het lijkt me toch wel spannend om zorg en welzijn die richting op te gaan. Nou, super cool. Hé, maar dames, we zien weer aan het einde van de uitzending gekomen. We gaan samen aftellen, goed? Oké, daar gaan we. 1, 2, 3. De kinderkrom is verdicht. En de volgende week gaan we kijken naar deel 2, want er gingen nog veel meer kinderen kijken wat ze allemaal kosten worden.